Schinveld liep zaterdag uit om de ontkluizing van de Rode Beek te vieren. De beek stroomt weer open door het dorp en dat is goed voor de inwoners. De meerwaarde voor de inwoners is dat ze nog meer trots mogen zijn en kunnen zijn op hun leefomgeving, op hun woonomgeving. Het is een verfraaiing van het dorp. We hebben letterlijk en figuurlijk de natuur teruggebracht in de kern van het centrum. Dat biedt allerhande mogelijkheden voor recreatie, om gewoon te genieten van het water, van de gezelligheid, van het elkaar ontmoeten op de bruggetjes. Je ziet dat ook al gebeuren. Dat is wat mij betreft de meerwaarde. Dit moeten echt ontmoetingsplekjes worden. Ja, en dat zijn het ook al. Als je hier s'avonds rondrijdt, en dat doe ik natuurlijk wel eens, dan zie je als het mooi weer is de ontmoetingen plaatsvinden op de bruggetjes. Mensen die met elkaar in gesprek gaan en dat is echt meerwaarde. De meeste inwoners vinden de open beek een aanwinst voor het dorp. Ik vind het geweldig. Echt, dit is een aanwinst, vind ik wel. En die beelden, het einde. Ja? Die waren heel mooi. Maar wieso is dat een aanwinst? Het uitzicht, de uitstraling. Het is een prachtige beek, hè? Dat was een mooie beek, nou wel hè. Ja, als ik de bliesel op is. Echt wel ja. Terug naar de natuur. Een open beek is ook goed voor de natuur. Het verbindt de twee natuurgebieden Brunsemerheide en Rode Bach met elkaar. We hebben verplichtingen ook jegens Europa waar het gaat om die kwaliteit. En dan moeten wij allerlei parameters, heet het dan met een geleerd woord, meten, allerlei zaken. En dan kijken we ook naar het voorkomen van planten, van dieren, van hele kleintjes die je niet met blote oog kunt zien. Maar we kijken ook naar gewoon de kwaliteit van het water, gewoon in fysisch-chemische zin. Is dit wat het waterschap voor ogen had? Een beek in een bak beton? Ja, u mag dat een bak beton noemen. Het water moet ergens heen, maar de beek is open. En, er zijn mensen die hebben toch ook al visstrek gezien. En doordat het open is, als dat een hele lange koker is van 1 kilometer, dan migreert er geen leven, dan migreert er geen vis. Maar nu hebben mensen dat toch al gezien. En dat gebeurt vaak ook 's nachts en zo, dat er leven is in die beek. En dat is wat wij willen. Maar we willen ook dat het water weer beleefd wordt door mensen. Dat dat dichter bij de mensen komt. Mensen dat ook een verantwoordelijkheid voelen. Met deze aanwinst hoopt Onderbanken dat meer toeristen de kleinste gemeente van Limburg nu weten te vinden. En dat is weer goed voor de lokale middenstand. Het is een hele mooie fietsroute geworden. Met het aanbrengen van de kunstwerkjes bied je nog een extra attractie voor mensen om te komen kijken. Al met al een zeer geslaagd project. Het was de moeite, want het heeft ook veel moeite gekost, meer dan waard. Ja, ik heb ruim 2 jaar daar heel veel inspanning voor moeten leveren om samen met de inwoners en de ambtenaren en bedrijven die aan mee hebben gewerkt om dit resultaat te kunnen realiseren. Maar wat mij betreft alle inspanning waard. De ontkluizing heeft ruim 9 miljoen euro gekost. Het meeste geld kwam van het waterschap. Maar de mensen zie je dat ze heel tevreden zijn. Veel overlast geweest, van de andere kant een geweldig resultaat. En ik denk een opkikker voor de ruimtelijke blik op Schinveld. Meer beelden van de opening en een samenvatting van de toespraken ziet u in ons uitgebreid verslag op internet.